Hi, voor deze les heb je alleen een matje nodig. We gaan wat flinke twisthoudingen doen. Goed voor je buik en voor je rug. Vooral ook goed voor je stofwisseling en voor je immuunsysteem. Dus hup op je matje en doe lekker mee met deze kickstart of the day. Voet op heupbreedte, armen ontspannen langs je lichaam. Sluit even je ogen en probeer even te voelen of je je knieën op slot hebt gezet. Of dat je je benen helemaal aanspant zonder je knieën op slot te zetten. Kun je de druk eerlijk verdelen over de onderkant van je voeten. Je grote tenen, duw ze even extra stevig in de grond. Probeer dan een beetje meer gewicht te brengen naar je hielen. Duw je hielen extra stevig op de grond. En dan het gewicht zo netjes mogelijk verdelen over de hele onderkant van je voet. De lengte, de breedte, voel hoe je staat. Hou je knieën van het slot af, maar span wel je beenspieren aan. Open je ogen, rol je schouders omhoog, rol ze naar achter en laat ze langzaam zakken. Een mooie vloeiende beweging, geen haast. Nog één keer die schouders omhoog naar achter en omlaag. En dan komen je schouders omhoog naar voren. En terwijl je je schouders omhoog naar voren brengt, breng je kin naar je borst, je rolt je rug af, je laat je armen even hangen. Je buigt je knieën, zodat je met je bovenlichaam veel dichter bij je bovenbenen kunt komen. Je schudt zachtjes een beetje nee, je knikt een beetje ja. Dan trek je je handen langs je schenen weer omhoog. Plaats je handen halverwege je bovenbenen, dus niet te dicht bij je knieën. Duw je billen naar achter, lift je borstkas, strek je buik en uit. Maak je rug zo hol, rond mogelijk, niet zo hol mogelijk. Dat doe je wanneer je inademt. Duw je borstkas naar voren door het venster van je armen. Uit, maak een hele ronde rug, kantel dat bekken. Cirkel even met je knieën. Cirkel even met je knieën de andere kant op. Nu verplaats je ook het gewicht een beetje over de onderkant van je voeten. Voel even hoe je enkels een beetje meebewegen. En dan komen je knieën weer tot stilstand. Je rolt verder omhoog, schouders gaan naar achter. Armen gaan naar voren omhoog. Lift omhoog, rijk omhoog. Kijk naar je handen. En uitademend breng je armen opzij omlaag. Nog twee keer. In de lengte naar voren omhoog. Kijk naar je duimen. Duw je handen als het gaat tegen elkaar aan. En uitademend komen je armen langzaam opzij omlaag. Laatste keer. Armen gaan naar voren omhoog. Liften, rekken, strekken. Duw je handen plat tegen elkaar. Trek ze door het midden naar je borstbeen. Buig je knieën een beetje. Hou je ellebogen en je polsen op dezelfde hoogte. Dan draai je met je bovenlichaam langzaam opzij. Kijk over je schouder naar achter. Probeer niet met je heupen of met je knieën mee te draaien. In, weer terug naar het midden. En dan draai je de andere kant op. Kijk over je schouder naar achter. Hou het bekken zo stil mogelijk. Draai alleen maar met je schouders en met je hals. En natuurlijk een beetje met je buik en met je rug. In, weer terug naar het midden. Laatste keer, je draait, je ademt uit, je kijkt over je schouder naar achter. En in, weer terug naar het midden. En de laatste keer die andere kant op. Draai nog één keer, hou die knieën mooi parallel. Hou je voeten netjes parallel. En kom in, weer terug naar het midden. Armen gaan opzij omhoog. Strek je linkerarm zo hoog mogelijk de lucht in. Breng het gewicht naar je linkervoet. Duw je rechterhand voor je buik langs naar links. En kijk onder je linkerarm langs naar links. Dus je linkerarm is een beetje naar achter geduwd. Wissel, rechterarm strekken, kijk naar rechts. Rechterarm blijf je een beetje naar achter duwen. En je linkerhand duw je naar rechts. En dat duwen met je linkerhand zorgt ervoor dat je je buikspieren net een beetje meer kunt aanspannen. Strekken, strekken, strekken. Niet zo diep mogelijk naar rechts, naar links. En wissel, linkerarm nu. Dus maak de linkerkant vooral lang. Rijk omhoog, alsof je met je vingertoppen over het plafond iets naar rechts probeert te schuiven. Laatste keer, rechterarm omhoog, strekken, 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 kijk naar rechts, duw je linkerhand voor je buik langs naar rechts, meer gewicht op je rechtervoet als je rechterarm boven je hoofd is. En dan komen beide armen weer terug omhoog, achter je rug, breng je handen bij elkaar, kom even op de achterkant van je matje staan, zodat je de lengte van je mat voor je hebt. Je knijpt je handen bij elkaar, je plaatst je knokkels op je heiligbeen, je duwt je heupen naar voren, niet je knieën buigen, blijf je benen aanspannen, lift je borstkas, schouders naar achter, ellebogen naar binnen. Nog een keer heel diep in. En dan uitademend komen je armen blijven bij elkaar. Komt je borstkas op je bovenbenen. Laat je hoofd hangen. Strek je armen in de lucht zo ver als het gaat. Kan een beetje stijf zijn zo in de maandagochtend. Dus schud een beetje nee. Knik een beetje ja. Laat je handen zakken naar de grond. En wandel met je handen helemaal naar de bovenkant van je matje. Kom in plank. Hoge plank. In hoge plank zijn je billen net iets lager dan dat je schouders zijn. Je hoofd is net een beetje hoger dan dat je schouders zijn. En laat om en om een been even buigen en net niet helemaal zakken naar de grond. Hij wordt ook wel mountain climber genoemd als je je knie helemaal ver naar voren gaat brengen. Adem goed in en uit. Probeer je rug zo stil mogelijk te houden. We doen nog 6. Laatste 5. Laatste 4. Laatste 3. Laatste 2. En de laatste keer met je ene knie, de laatste keer met je andere knie. En dan leg je beide knieën zakken naar de grond.
Want dan met je knieën zo, dat je knieën recht onder je heupen staan. Maak een hele bolle ronde rug. Kantel dat bekkennavel diep naar binnen toe. Achterkant van je hart duw je omhoog naar het plafond. Inademend lift je kruin in je staartbeentje. Adem uit, maak een hele ronde bolle rug. Kantel dat bekken, blijf met die ronde bolle rug. En wieg met je heupen zachtjes even heen en weer. Om te voelen hoe stijf je onderrug is, hoe gevoelig het is bij je polsen. Spreid je vingers, duw je vingertoppen in de grond. Kan helpen om je polsen een beetje te ontzien. En dan ga je met je heupen langzaam opzij naar links. Draai je billen naar achter, duw ze naar achter. Ga met je billen over je hielen heen naar rechts en uit. Kom je naar voren. Laatste keer via de linkerkant naar achter. Via de rechterkant naar voren. En dan leg je je grote tenen tegen elkaar. Knieën lekker wijd. Billen langzaam laten zakken naar je hielen. Je lift je borstkas. Je duwt je rechterhand stevig in de mat. En je linkerarm gaat naar voren, naar voren, naar voren. Omhoog. Lift je linkerarm omhoog. Rijk omhoog. Kijk even in je linkerhandpalm. Die je recht omhoog strekt de lucht in. Met je rechterhanden blijf je duwen op de mat. Misschien zijn je heupen niet zo laag. Let op je knieën, zodat het geen pijn doet in je knieën. En dan langzaam laat je je linkerhand weer zakken naar de grond. Linkerhand op de mat. Duwen, duwen, duwen met je linkerhand. Linkerarm blijft strak en gestrekt. En je schuift je rechterarm naar voren en je lift je rechterarm omhoog. En je reikt omhoog en je kijkt naar je rechterhandpalm. Dus draai je rechterhandpalm zo dat je erin kunt kijken. Je duim wijst dus van je rechterhand een beetje meer naar achter toe. Strek hem omhoog, maak het lang door je linkerhand omlaag te duwen. En probeer je heupen laag te houden. Strek je rechterarm zo hoog mogelijk, nog een keer goed inademen. En dan uitademend komt je rechterhand weer rustig terug naar de mat. Lift je borstkas, laat je ellebogen zakken, laat je je armen naar voren schuiven. Je kunt je handen dichter bij elkaar leggen, je ellebogen verder uit elkaar leggen. Voel even wat lekker is. Zak met je borstkas tussen je benen naar de grond. Adem langzaam uit. Rustig in. Nog een keer goed uitademen. Voel dan dat je je navel iets meer naar binnen kunt trekken. Dan lift je je hoofd wanneer je weer inademt. En je tijgert met je ellebogen naar de voorkant van je matje. Schuif je benen uit over de grond. Maak je benen lang. Kom even liggen op je buik. Beide handen op elkaar onder je voorhoofd. En je schommelt eerst even een beetje met je heupen heen en weer. Zodat je de spieren onder in je rug wat meer kunt ontspannen. Niet alleen dat. Je kunt ook beter je afdruk van je bekken gaan voelen. Verplaats het gewicht van je ene heupbot naar je andere heupbot en voel dan het midden van je bekken, het schaambeen. En probeer met je schaambeen een beetje te duwen tegen de mat. Is je matje een beetje te dun? Leg er iets onder, zodat je durft en kunt duwen zonder dat het pijn doet. Kom met je bekken tot stilstand. Duw je schaambeen naar beneden, trek je navel naar binnen en verleng om en om een been. Optillen en laten zakken op en laag. Je strekt je been. Je voet die je niet optilt, die duw je stevig in de mat, waardoor je beide knieën van de grond weten houden. Op en laag. Liften en laten zakken. In omhoog, uit laat zakken. Nog één keer met je ene been. Nog één keer met je andere been. Gaan we de armen eraan toevoegen. Je lift je hoofd van de grond. Je strekt je armen naar voren. Handen liggen verder uit elkaar dan dat je schouders breed zijn. Je lift je rechterarm omhoog en dan lift je je linkerbeen omhoog. En je probeert ze zo lang mogelijk te maken. Zo ver mogelijk bij elkaar weg te strekken. Adem je uit, komt je hoofd omlaag. En je arm omlaag en je been. En dan wissel je van arm en been. Door te duwen met je rechterhand kun je je linkerarm net een beetje meer strekken. Door te duwen met je linkervoet kun je je rechterbeen net weer een beetje meer strekken. En uit laat zakken. Rechterarm, linkerbeen. Kom op. Til omhoog, strekken. Kijk naar je hand die op de grond blijft liggen. Adem uit, weer rustig terug. In omhoog, wissel. Strekken van je linkerarm. Strekken van je rechterbeen. Adem uit, weer rustig terug. En dan gaat hij weer. Recht omhoog, links, linkerbeen, links omlaag wil ik zeggen, maar dan is je linkerhand omlaag en uit rustig terug. En linkerarm omhoog en rechterbeen omhoog. Nog één keer met je rechterarm en met je linkerbeen, kom op, maak het zo lang mogelijk, trek je navel naar binnen, blijf met je bekken mooi recht liggen, hou het stabiel, dan blijf je buikspieren actief. Adem nog een keer goed in. En dan uit weer rustig terug. Wissel van arm en wissel van been. Linkerarm lang. Je kunt je duim omhoog draaien. Soms is dat gunstiger voor je schouder. Duw je rechterbeen ver naar achter. Duw je linkervoet goed omlaag. Zodat je heupen recht weet te houden. En laat je arm en je been weer zakken. Nou, duw met je handen. Kijk een beetje tussen je handen in op de grond. Lift je beide benen van de vloer. En dan ga je met beide benen om. Omhoog en omlaag. Dus beweeg ze op en neer, op en neer. Probeer niet meer de grond te raken met je bovenbenen. Hou ze in de lucht, omhoog, omhoog. En hou het bekken zo stil mogelijk door echt goed te duwen met je heupen in de mat. Navel blijft naar binnen getrokken voor de laatste 4, 3, 2, 1. Laat je je benen zakken. Draai je duimen omhoog. Duw met de bovenkant van je voeten op de mat.
Niet te veel naar voren kijken op de muur voor je. Liever op de grond kijken, zodat je hals in het verlengde blijft met je rug. Je lift je armen van de grond en je beweegt je armen ook. Hetzelfde als je benen, om en om, omhoog. Omlaag, op en laag, op en laag. Kom op, strekken, strekken, strekken. Probeer je romp stil te houden. Blijf duwen met je voeten. Blijf duwen met je heupen. Trek je navel naar binnen. Voor 4, 3, 2, 1. Voel je een beetje in je rug. Laat je hoofd even zakken. Wieg nog heel even 1 keer met je bekken heen en weer. Even flink zuchten, zodat je goed in kunt ademen. En dan adem je weer heel rustig uit. En dan kom je hoofd weer van de grond. Lift je benen van de grond. Lift je armen van de grond. En nu allebei tegelijkertijd. Armen en been. Lift je borstkas. Kijk tussen je handen voor je op de grond. Rustig inademen. Blijf je nek strekken. Hoofd naar voren. Schouders naar achter. Duimen omhoog. Voor de laatste 4, 3, 2, 1. Leg je armen weer neer. Zet je handen naast je ribben neer. Schuif ze ietsjes verder naar achter, zodat je meer je ellebogen boven je polsen hebt. Spreid je vingers. Duw met je handen. En lift je borstkas rustig van de grond. Laat je heupen liggen. Uit, rustig naar voren. 2 keer in, borstkas naar voren, omhoog. Schouders naar achter, ellebogen naar binnen. Kijk even over je linkerschouder als je uitademt. In weer terug naar het midden. Uit, weer rustig terug omlaag. En de laatste keer in, borstkas naar voren, omhoog. Schouders naar achter, hou ze laag. Ellebogen, knijp ze naar je taille toe. Kijk over je rechterschouder naar achter. Blijf duwen met je voet op de grond. Kom in weer terug naar het midden. En uit, langzaam naar beneden. Duw je met je handen, maar je duwt ook met je knieën en je duwt jezelf van de grond. Wandel met je handen ietsjes meer naar de voorkant van je matje. Zodat je ruimte hebt om je benen te kunnen strekken. En dan spreid je je vingers en cirkel nu eventjes met je schouders boven je polsen. Draai eventjes met je schouders boven je polsen, zodat je kunt voelen hoe je de druk kunt verplaatsen in je handen. Ook even de andere kant op cirkelen. Kom je tot stilstand met je polsen, maak je rug weer heel bol, heel rond. Kijk naar je navel, adem uit. Voel de stretch in je rug, van je kruin tot aan je stuitje. Dus ook je hoofd mee bewegen. In, lift je kruin en je staartbeen omhoog. Maak je buik lang. Maak je rug nog een keer heel bol. En duw nu je heupen naar rechts. En ga met je billen over je hielen heen naar achter. En via de linkerkant naar voren. En voel maar of je wat verder naar voren kunt gaan met je schouders nu. Nog 1 keer helemaal rond. En dan eindig je met je handen onder je schouders. Spreid je vingers. Krul je tenen op de grond. Je onderbenen zijn verstopt achter je bovenbenen. Je duwt je billen naar je hielen. Je duwt je oksels naar je bovenbenen. Je laat je knieën van de grond komen. En je duwt je heupen zo hoog mogelijk de lucht in. Dus alsof iemand je bekken vastpakt. En je bekken omhoog de lucht in probeert te trekken. Ga om en om een been buigen en strekken, strekken en buigen. Voel hoe je je hiel om en om de grond aan kunt laten tikken. Daarbij breng je bovenbeen dichter naar je borstkas toe. Dus duw met je handen goed in de mat, zodat je bovenlichaam steeds dichter bij je bovenbenen kunt brengen. Laatste 3. Laatste 2. En de laatste keer zet je voeten netjes parallel. Laat je hielen een beetje meer zakken naar de grond. Duw je rechterhiel wat lager. Schuif je linkervoet over de grond. Daarachter komt je linkerbeen omhoog. Maak hem lang. Kijk naar je handen. Buig je linkerbeen. Trek je linkerknie zo dicht mogelijk naar de linkerkant van je borstkas. Leun naar voren, leun naar voren. En zet je linkervoet bij je linkerhand neer. Help je linkervoet als het niet in 1 keer lukt. Je rechterhiel is achter op het matje los van de grond gekomen. Bekken gaat omhoog en bekken gaat omlaag. In, liften. En uit, laat zakken. In, omhoog. En uit, laat zakken. Laatste keer. Bekken gaat omhoog, omhoog, omhoog. En leg je rechterknie zachtjes neer op de mat. Rechtervoet op de grond. Leg iets onder je knie als je niet lekker kunt duwen met je rechterknie op de mat, omdat de ondergrond te hard is. Beetje zorgen voor je benen. Duwen met je linkervoet. En plaats 1 voor 1 je handen op je linkerbeen. Dan komt je bovenlichaam omhoog. Je rolt je schouders naar achter. En je draait met je bovenlichaam langzaam naar de linkerkant als je linkerbeen voor staat. Dus draai, draai, draai. Kijk over je linkerschouder even naar achter. Breng nu je rechter elleboog aan de buitenkant van je linkerbeen. Breng je handen plat tegen elkaar. Zak met je buik op je linkerbovenbeen. Voel hoe je handen tegen elkaar aan kunt duwen. Ga duwen met je rechterarm tegen je linkerbeen. En dan lift je je borstkas langzaam weg bij je bovenbeen. Voel hoe je kunt draaien met je borstkas ten opzichte van je linkerbeen. Als je uitademt kun je nog een beetje verder draaien. In, nog een beetje meer strekken. Adem nog een keertje goed uit.
En dan kom je inademend weer rustig terug omhoog. Beide armen gaan naar voren omhoog. Lift je arm omhoog, rijk omhoog. Misschien zelfs wel kijk omhoog. Maak je rechterbeen sterk door met je knie een beetje in de mat te duwen. Dus niet volledig gaan hangen in je rechterheup. Nog een keer goed in. Uitademend komen beide handen naar de grond. Zet je handen naast je linkervoet. Krul de tenen van je rechtervoet op de grond. Strek je rechterbeen. Stap weer in plank. Dus je linkervoet komt naast je rechtervoet. Hoge plank. Hou die hoge plank even vast. Voel hoe je je handen naar beneden kunt duwen. Alsof je je borstkas weg probeert te duwen bij de grond. En knijp je billen een klein beetje bij elkaar. Dat geeft wat meer steun aan die onderrug. Blijf je hielen naar de muur achter je duwen. Blijf je hoofd naar de muur voor je duwen. Goed inademen. En nu uitademend duw je dat bekken weer omhoog alsof er een riem aan je heupen zit. En je duwt je heupen omhoog, omhoog, omhoog. En als je voeten ietsjes dichter bij je handen zet, dan kun je soms wat makkelijker je hielen laten zakken. Om en om een been buigen en strekken, strekken en buigen. Blijf duwen met je handen. Ellebogen zijn niet helemaal op slot gezet. Maak die schouders breed door je oksels voor je gezicht langs naar elkaar toe te brengen. Rustig in en uit. Dan zet je voeten achter op het matje weer wat dichter bij elkaar. Dan heb je wat meer balans. Laat je linkerhiel zakken en schuif je rechterbeen over de grond naar achter. Lift je rechterbeen omhoog, maak het lang. Duw met je handen op de grond, duw met je linkervoet in de mat. Trek dan je rechterknie uit, adem het helemaal naar je borstkas toe. Leun naar voren, leun naar voren, leun naar voren. Met je schouders naar voren, boven je polsen. En dan zet je je rechtervoet aan de binnenkant van je rechterhand. Je linkerhiel is van de grond, die blijft van de grond. Je linkerbeen is lang en het bekken gaat omhoog. En omlaag. Lift je heupen op. En uit laat zakken. In omhoog. En uit laat zakken. Laatste keer. Bekken gaat omhoog, omhoog, omhoog. En leg zachtjes je linkerknie op de grond. Leg er iets onder als je voelt dat je met je knie niet lekker kunt duwen. Omdat de ondergrond een beetje te hard is. Duw je rechtervoet stevig in het matje. Breng je één voor één je handen naar je rechterbovenbeen. Je lift je borstkas omhoog. Je rolt je schouders naar achter. Je zoekt je balans door te duwen met je rechtervoet. Maar ook door te duwen met je linkerknie. En ga niet te veel met je heupen naar achter. Dus blijf met je heupen een beetje tussen die knieën in. Dan draai je met je bovenlichaam alvast naar achter. Kijk even over je rechterschouder naar achter. Voel wat er gebeurt met je linkerheup. Linkerheup gaat een beetje meer naar voren toe. Dan zak je met je linker elleboog naar de buitenkant van je rechterbovenbeen. Dus zet je linker elleboog aan de buitenkant van je bovenbeen. En dan breng je handen bij elkaar. Duw ze plat tegen elkaar. Lift je borstkas los van je linkerbovenbenen. Kijk even over je rechterschouder naar achter. Voel hoe je kunt draaien. Voel hoe je kunt blijven duwen met je linkerknie op de mat of met de bovenkant van je linkervoet. Adem uit, zodat je wat verder kunt draaien. Dat draaien is supergoed in de ochtend voor je buik. Stimuleert je stofwisseling. Zorgt voor meer ruimte, overigens ook nog eens bij je wervels. Meer ruimte voor je zenuwstelsel. Adem goed uit. En dan kom je inward terug naar het midden. Langzaam, zodat je niet omvalt. Duwen met je rechtervoet, duwen met je linkerknie. Gaan beide armen naar voren omhoog. Lift je armen omhoog. Misschien wel kijk omhoog naar je handen. Je mag je handen los van elkaar houden. Maar het kan ook zijn dat je het lekker vindt om je handen tegen elkaar aan te duwen. Schouders, trek ze naar beneden. Ribben komen omhoog. Kin omhoog, neus omhoog. Niet je nek aan de achterkant dubbel vouwen. Nog een keer goed inademen. En dan uit. Gaan die handen weer rustig naar de grond. Komen we weer in plank. Dus je moet duwen met je handen. Spreid je vingers. Krul je tenen van je linkervoet op de grond. Strek je linkerbeen. Stap met je rechtervoet naar achter. Duw die hielen naar de mat, muur achter je. Duw die handen in de grond, zodat je je borstkas wegduwt bij de grond. Niet je hoofd laten hangen. Hoofd naar voren, alsof je met je kruin tegen de muur voor je aan wilt leunen. En met je hielen tegen de muur achter je. Knijp je billen bij elkaar. Trek je navel naar binnen. Duw je borstkas omhoog naar het plafond. Nog een keer goed inademen. En nu uitademen, duw je weer je heupen zo hoog mogelijk de lucht in. Laat je voeten heel klein beetje dichter bij je handen komen. Zet je voeten het liefst op schouderbreedte. Dus net zo ver uit elkaar als dat je handen uit elkaar hebt gezet. En laat die hielen een beetje meer zakken. Verstop je hielen achter je enkels. Schud een beetje nee. Knik een beetje ja. Laat je hoofd bungelen aan je handen. Aan je handen. Aan je hals. En kijk tussen je benen door omhoog richting het plafond. Ga je op je tenen staan. Kom zo hoog mogelijk op je tenen, alsof je je plafond weg probeert te duwen met je zitbotten. En dan rol je langzaam naar voren en dan laat je beide knieën zakken naar de mat. Zet je knieën op de grond, lift je kruin, je staartbeentje en adem uit. Maak weer die hele bolle, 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 bolle rug. Dan wandel je knieën dichter bij elkaar, je kruist je enkels, je zet je handen naast je knieën neer. Je lift je knieën een stukje van de grond, je leunt op je voeten.
En dan laat je je knieën weer zakken naast je handen. Dus je handen moeten niet voor je knieën staan. Staan, dan is het veel te moeilijk. Dan komen je knieën misschien wel een beetje van de grond. Maar dan wordt het moeilijker om straks achter je voeten te gaan zitten. Als je enkels hebt gekruist, ik laat het even zo zien, dan is die voet die bovenlangs is gekruist, daarvan staan je tenen op de grond. Dus zet de bovenste voet, de tenen op de grond, knijp je knieën naast elkaar, knijp ze bij elkaar, je benen. Zet je handen naast je knieën. Je kunt ook duwen met je knokkels, als je dat fijner vindt, zodat je je polsen mooi recht kunt houden. En lift je knieën van de grond. Nou, knijp je knieën bij elkaar. Maak jezelf klein, compact. Breng je hoofd naar je knieën toe en dan rol je naar achter en dan kom je zo achter je voeten te zitten. Strek je benen naar voren, schuif die benen even in de lengte van je matje. Lift even om en om een beel van de grond. Buig je knieën een beetje. Lift je armen omhoog, zodat je je rug kunt strekken. En dan ga met je handen naar je voeten toe en pak je voeten even aan de onderkant vast. Door je knieën te buigen is het een stuk makkelijker om de onderkant van je voeten vast te pakken. En kun je met je borstkas, met je ribben, leunen op je bovenbenen. Breng je borstkas naar je bovenbenen. Hou je voeten actief, tenenwijs omhoog. Je hebt de bal van je voet vast, dus niet je hielen vastpakken, niet het middenstuk vastpakken, maar net onder je tenen. En je duimen zijn ook aan de onderkant van je voet. Ellebogen zo dicht mogelijk tegen je scheenbenen aan. En als het gaat, schuif je benen een klein beetje verder naar voren. Voel die hamstring stretch. Strek je hals. Niet door je hoofd omhoog te blijven duwen, maar door meer je bovenkant van je hoofd, je kruin naar voren te duwen. Voel waar de weerstand zit. Misschien zit je een stuk hoger, zit je hier, maar dan strek je wel beter je rug. Dus denk aan het strekken van je rug. Hou contact met je bovenlichaam en je bovenbeen. Dan adem je nog een keertje goed uit. Rustig adem je in, lift je borstkas weer omhoog. Zet je voeten plat op de grond. Zet je handen achter je billen, zo ver mogelijk naar achter. Voel hoe je kunt duwen met je handen. Je mag je voeten dichterbij zetten als je merkt dat dat lekkerder is om met je voeten beter te duwen. Je mag ook je benen gestrekt houden. Voel wat voor jou het gunstig is, dus je kunt het allebei proberen. Duwen met je handen, lift je heupen omhoog, kijk naar je bekken en houd bekken parallel aan het plafond of aan de vloer. Goed inademen, goed uitademen, vingers wijzen naar voren of misschien opzij, maar zeker niet naar achter. Nog een keer goed inademen en dan uitademen, laat je je heupen weer zakken. Met gebogen benen ziet het er anders uit. Je kunt dus ook je voeten plat op de grond zetten, is het iets makkelijker, want dan kun je wat harder duwen met je benen. Duw met die handen, schouders naar achter, ellebogen naar elkaar toe en lift je heupen van de grond en duw je knieën dan naar voren. Dus met je knieën gebogen, steun je knieën mooi boven je enkels, kun je goed duwen met je voeten. Met lange benen zul je merken dat je iets minder makkelijk kunt duwen met je voeten. Voel hoe je duwt met je handen. Nog een keer goed inademen. Adem je uit, laat je heupen weer zakken. Komen je armen naar voren, omhoog, lift ze omhoog. Rijk omhoog, strek omhoog, maak jezelf lang. En uitademend kom je in een vooroverbuiging. En voel waar je armen neer kunt leggen naast je benen. Je sluit even je ogen. We hebben een achteroverbuiging gedaan. En dan is het lekker om dat weer af te wisselen met een vooroverbuiging. Voel die stretch aan de achterkant van je bovenbenen. Voel waar de weerstand zit in je buik of in je rug. Probeer je tenen recht omhoog te laten wijzen, niet opzij te laten vallen. Nog een keer goed in. En rustig uit. Trek je handen over de grond weer naar je toe. Zet je handen naast je heupen, schuif met je heupen naar voren. Pak je knieën vast. En dit is een mooie counterpose voor je polsen. Je kunt ook even rondjes draaien met je polsen voordat je naar die stretch gaat voor je polsen. En die stretch gaat als volgt. Je pakt je knieën vast. Je zorgt dat je voeten op heupbreedte staan. Je zorgt dat je knieën even ver uit elkaar zijn als dat je voeten uit elkaar zijn. En dan kom je even hangen met je armen aan je polsen. Je duwt daarbij je rug zo ver mogelijk naar achter. Je hangt aan je benen. Je hangt met je armen aan je benen. Je laat je schouders zakken. Je trekt je navel naar binnen. Als je naar je buik kijkt, kun je vaak je buik wat makkelijker naar binnen trekken. Adem goed in, rustig uit en op de volgende inademing kom je weer omhoog. Kom op je zitbotten te zitten. Probeer je rug te strekken en leun nu met je rug, bovenrug, iets naar achter. Zodat je het plafond eventjes kunt bestuderen. Kijk even omhoog, kijk even naar links, kijk even naar rechts. Hou je hals lang, zodat je kunt draaien met je hoofd zonder dat het vast zit. En dan kom je met je hoofd weer terug in het midden en dan breng je je rug weer mooi recht boven het bekken. Schuif je voeten, knieën, enkels, dijen bij elkaar. Pak je knieholtes vast met je handen. Zorg dat je ellebogen niet omlaag gaan, maar hou die ellebogen hoog. En lift dan één voet van de grond en die been probeer je te blijven steunen in die knieholte.
Niet te veel met je rug bol gaan naar achter gaan hangen. Probeer je rug te blijven strekken. Dus denk aan ribben naar voren, naar je been. Hou dat been even in de lucht. Scheenbeen mooi parallel aan het plafond. Goed inademen en uit. Zet je voet weer op de grond. Blijf je rug strekken. Lift je andere been omhoog. En probeer je elleboog die aan de kant is van het been wat je nu optilt, opzij wijst. Niet omlaag. Hou hem opzij. Schouders naar achter. Borstkas breed. Je scheenbeen is mooi parallel met het plafond. Of met de vloer als je een schuin plafondetje hebt. Nog een keer goed inademen. Rustig uitademen. En dan zet je voeten naast elkaar. Knijp je knieën, enkels, dijen bij elkaar. En probeer eventjes met twee voeten tegelijkertijd omhoog te komen. Ellebogen opzij, schouders naar achter. Trek met je handen aan je benen. En duw met je benen ook een beetje in je handen. Knijp die knieën bij elkaar. Focus is op je voeten. Kijk naar je voeten. Voel hoe je hangt met je armen aan je benen. Voel hoe je kunt trekken. En tegelijkertijd ook duwt met je benen in je armen, in je handen. Knijp die knieën, enkels, dijen bij elkaar. Zo blijven je bekkenbodemspieren meer actief. Nou, probeer langzaam die benen even te strekken. Maak ze lang. Knijp je enkels, dijen, knieën, kuiten tegen elkaar aan. En je blik is gefocust op je tenen. Goed inademen. Rustig uitademen, keurig. Wandel met je handen in de richting van je enkels. Pak je enkels even vast. Strek je borstkas omhoog. Laat je schouders zakken. Zoek je balans. Focus op een puntje voor je. Oh, dat gaat lekker vandaag. Nog één keer goed inademen. En rustig uitademen. En dan zet je je benen weer, je voeten weer op de grond. Rol helemaal naar je rug. Kom even liggen. Adem lekker uit. Zet je voeten wat dichter bij je billen. En rol met je hoofd zachtjes van links naar rechts en rechts naar links. Dan schuif je handen in de richting van je voeten. Je kan tot je bekken. Je duwt eerst je onderrug heel plat tegen de grond. Dan knijp je je billen bij elkaar, lift je je heupen van de grond. En wervel voor wervel komt de rest van je rug van de grond. Totdat je voelt dat je goed kunt duwen met je schouders. Deze keer mag je je ribben heel ver omhoog proberen te duwen. Duw ook je heupen omhoog. Duw stevig je voeten op de grond. Breng onder je rug je handen bij elkaar. Schuif je ellebogen, schouderbladen dichter naar elkaar toe. En duw die onderarmen, bovenarmen, ellebogen in de mat, zodat je borstkas verder omhoog kan komen. Je borstkas komt als een soort golf op je gezicht af. Je hals is lang. Blijf je hoofd wegduwen bij je schouders. Blijf je schouders wegduwen bij je hoofd vandaan. En duw het bekken omhoog. Knijp je knieën ietsjes naar elkaar toe voor je gevoel dat je in een denkbeeldige ballon zou kunnen knijpen. Daardoor hou je mooie bovenbenen parallel. En blijven ook de spieren in je onderbuik actiever om je lage ruggen te beschermen. Nog een keertje goed inademen. Langzaam uitademen. Kom op de volgende inademing op je tenen staan. Duw de bal van je voet steviger op de grond. Kijk of je heupen nog iets hoger kunt krijgen. Nog een keer heel goed inademen. En dan uitademen. Laat je langzaam die armen uit elkaar glijden. Je schouders zakken. Dan knijp je je knieën tegen elkaar. En probeer nu wervel voor wervel je rug naar de grond te laten zakken. Pas op het allerlaatste moment leg je heupen weer neer op de mat. Leg je heupen op de grond. Zet je rechtervoet plat op de vloer en sla je linkerbeen over het rechterbeen heen. Schuif je billen een klein stukje naar links. Kijk naar links. Open je armen. Laat je knieën langzaam opzij zakken naar rechts. En voel even hoe ver je je benen naar rechts kunt laten zakken, zonder dat je linkerschouder van de grond komt. Dan doe je oog even dicht, zodat je beter kunt voelen hoe je ligt op je rechterheup en hoe je linkerschouderblad nog steeds contact maakt met de vloer. Kun je je kaken ontspannen. Als je wilt kun je je rechterhand op de buitenkant van je linkerbovenbeen leggen. Op de buitenkant van je linkerknie. Waardoor je ietsjes verder kunt draaien. Soms nog wat beter die twist kunt voelen. Adem nog een keer goed in. Langzaam uit. Knijp je dijen bij elkaar. En duw beide benen samen weer terug omhoog. Zet je voeten naast elkaar. Schuif je bekken terug naar het midden. Schuif je benen even uit om te voelen wat er gebeurd is. Wat het effect is van die houding. Armen naast je lichaam, rol even met je hoofd in en weer van links naar rechts. Want zo'n twisthouding is niet alleen efficiënt voor je buik en voor je rug, maar ook nog eens voor je hele wervelkolom. En die wervelkolom die loopt door naar je hals. Rol je hoofd weer terug naar het midden. Zet je beide voeten weer achter je billen op de grond. Schuif met je billen ietsjes naar je voeten, zodat je eerst begint met een platte rug. Dan sla je je rechterbeen over het linkerbeen heen. Je knijpt je bovenbenen goed en stevig tegen elkaar. Hou die benen bij elkaar. Open je armen, kijk naar rechts.
Duw met je linkervoet op de mat, zodat je je heupen op kunt tillen en naar de rechterkant van je matje kunt schuiven. Blijf naar rechts kijken, hou die rechterschouder op de grond en laat langzaam maar zeker je knieën naar links zakken. En voel maar hoe ver je benen kunnen zakken opzij naar links, zonder dat je rechterschouder van de grond afkomt. Die rechterschouder moet blijven liggen waar je ligt. Je kunt je linkerhand ook hier weer op de buitenkant van je rechterbeen leggen als je dat fijn vindt voelen. Als je merkt dat het net een beetje te heftig is, laat je dat achterwege. Sluit je ogen, ontspan je kaken en voel de afdruk van je linkerheup, van je linkerschouder. Maar blijf ook je rechterschouderblad voelen op de grond. Is je rechterschouder van de grond afgekomen, dan zijn je knieën iets te ver naar links gezakt. Doe je knieën een klein beetje meer terug omhoog, kun je je rechterschouder weer meer laten zakken. Ontspan je kaken, draai je hoofd richting de rechterkant, zodat je je rechteroor steeds dichter bij de grond kunt brengen. Misschien zelfs al tegen de grond aan kunt voelen. Adem nog een keer goed in. Gebruik het uitademen om je benen beter bij elkaar te knijpen. En duw beide benen inademend samen weer terug omhoog. Koppel je benen los. Zet je voeten naast elkaar. Schuif je benen uit over de grond. Vleg je vingers boven je gezicht in elkaar. Strek je armen. Maak ze super, super lang. En rijk met je armen over je hoofd naar achter. Strekken van je armen. Strekken van je benen. Strekken, strekken, strekken. En dan komen je armen opzij, gaan ze naar je benen toe, lift je hoofd, je schouders van de grond, lift je benen van de grond. En kijk of je armen en je benen weer naar elkaar toe kunt brengen, zodat je misschien ook hier toch nog weer een keertje je enkels vast kunt pakken. Adem goed in, rustig uit, kruis je enkels, draai eventjes naar de breedte van je matje. Kom je zitten in een kleermakerszit. En dan adem je heel veel positieve energie in. Adem rustig uit, trek een mooie grote cirkel om jezelf heen. Doe nog één keer. Adem heel veel positieve energie in. Handen plat tegen elkaar. Trek je handen naar je hart en bedank jezelf even voor je inzet. Fijn dat je er was. Goed dat je mee hebt gedaan. Blijf gezond, gezellig en verstandig.